De mooie open dorpse structuur moet gehandhaafd blijven. Nou, als je hier met van die grote flatgebouwen komen zetten, dan lijkt het meer dat dat net meer van toepassing is. Begin december kregen inwoners van Vinworden een uitnodiging van een projectontwikkelaar voor een informatiejoen, Novage, over de bouw van 2 appartementencomplexen van Fjouwerheeg in het Spoorpark. Dat kwam als een donderslag bij heldere hemel, kan je me voorstellen. Het kwam bij ons in de buurt en ik had inmiddels wat contact van mij, nog een betrokken bewoner, zeg maar, bij ons op de buurt, die er echt net vrolijk van wordt. Dus vandaar dat we wat ontziek in gang binnen. Wie ziet je op de site van gemeente Dantemardeel? Niks te vinden over een besluit hierover. Heel oktober stierde wat over de plan op de website van de gemeente Dantemardeel, maar het besluit wie daarna net weer om te vinden. Met hulp van een ambtenaar kregen Van der Kooi toch een sjog in de gang van zaken. In dat afschrift stier, het plak waar nou de Chinees is, dat perceel, dat wordt verruilen voor een groot stuk bij dit groene onderdeel van het park. Trin in Egenbuurs. Dus de woede slaat toe. Ja, want de gemeente die had de bewoners en zo helemaal net op een hechte stel, begreep ik? Nee, de gemeente had u helemaal net op een hecht gesteld. Want wat is het verhaal? De gemeente had het besluit genomen zonder dat de gemeenteraad ervan op de hechte is. Maar gelukkig de gemeenteraad die zelf van jonge vragen stellen. Dus ik ben bereid wat BMW er op de zezen had. De gemeente Dantemardeel woe nog net reageren op de kwestie. Van der Kooi gaat vanzelfs naar de info, maar zoekt nou al genoeg alternatieven voor wenningen. Er zijn al aardig wat plakjes in Vinworden die beschikbaar zijn voor de bouw. Bijvoorbeeld het bestemmingsplan De Bosk. Dat is correct weer ingezet voor zover ik weet voor meer huizen. Dan hebben we bijvoorbeeld de gereformeerde kerken. Die wordt verkocht en daar is ook een plan om daar 16 appartementen in te zetten. En we hebben ook nog een bibliotheek die al dicht is. Die staat er wat om te komen. Meid je er wat moois van.